Yeah, man, it's your one and only Lava King in the building and place. Hold on, make some space. You know what have you go on like this? Kaigi, catch me live 3rd October in the Pal and the Peril, you know, the 3rd October. Fire Sound, Dancehall Entertainment, as in the Peril, you know. To when you get you in by the door. You know, vast perils and means of where are the people at Paul, Franzoek, you know. Als je onperil is, stiek uit man. Als je mijn ding, melt en lawas en die huisen. Kijk hier als een meet greet in een fotoshoot, you know. So stiek uit, als je me nog eens in een live voor me. Als nou je opportunity, als nou je kans. Ik is live aan die perelen. Stiek uit family, melt en lawas, die Magidian warrior, you know. So, believe in yourself, remember that. Believe in yourself. You know, have faith in the Most High, you know. So, come out, man. You know, don't be shy. Tell your mother, tell your auntie, you know. Tell your father, tell your cousin, you know. Ze gaan niet bij de slapen, man. Zie je ma, zie je pa, zie je auntie. Ze gaan niet bij de slapen. Ze slapen perels op dap. You know. Niet toe in die rand, get you in bij die door. Niet toe in de rand. En ze in bij die dier, you know. A meet and greet live, you know. Ze hebben me zien live op je stage. Een foto vat van mij. You know, so. Stiek uit, man. Ik wil jullie moeten turn op. Ik wil hem niks plikken zien. Kapot en zap het af. Hulle zien laf. Van mijn music is een tough in a buff, you know. So big up on yourself. Jullie stuff in a buff. Jullie geliefde en energie. So big up on yourself. Catch me live, you know. Fire, sound, Dancehall Entertainment, man. Als een Nepal. En ze weet, die DJ line-up is not nice. DJ Chucky. DJ Dante. DJ Bubbles. You know. En je hola lipa moa, you know, so. Stiek uit, man. Perel. En die perel hadden ze dan laten neer. Bommenval, bommentijd, melt en laaf die allemaal. Gideon warrior.